je vaker. Dat bedoel ik niet als versierpoging. Soms. Jij? Nee. Hoogtevrees. Ja. Zie je dat huis daar? Om 15:15 gaat het licht uit en om 16:30 gaat het weer aan. Je kan vanaf hier ook ons huis zien. Of mijn huis. Daar, rechts van de kerk. Met die kerstverlichting? Nee. Bij de gracht daar? Ik zeg toch rechts van de kerk. Oh, ik zie het al. Bij dat stopbord. Nee. In dat flatgebouw? Nee. Oh, daar links van die frietent. Ik zeg toch rechts van de kerk. Daar. Eigenlijk ook helemaal niet interessant. Soms valt de nacht als een herfstblaadje. Soms valt hij niet maar wentelt hij als een veertje naar beneden. Mooi. Shakespeare. Echt? Nee. Oh. Dat is iets wat mijn vrouw wel eens zei. Is ze al lang? Onder de grond. Uurtje of vier. Sterven. Mooi woord. Nou, prachtig. Vind je niet? Sterven? Ja, prachtig. Ik meen het. Wist je dat het sterven het proces is wat vooraf gaat aan je dood? Ja, ik vind het wel iets moois hebben. Nou, dat komt omdat je het waarschijnlijk nog nooit van dichtbij hebt meegemaakt. Ik mag toch wel zeggen dat ik het iets moois vind hebben? Nee, dat mag niet. Hoezo niet? Omdat er niks moois aan is. Dat vind jij? Ja, dat vind ik. Hoe zou jij het vinden om de liefde van je leven te zien afbrokkelen tot een hoopje stof? Om haar elke dag te moeten wassen met een washandje, omdat ze zelf de kracht niet meer heeft om nog maar een stap te zetten. Haar brood in de blender, haar pis in een potje. Ik heb nooit een kus gehad op de kerstkamer. Ik werd nooit ten dans gevraagd. Ik heb nog nooit een hoge telefoonrekening gehad omdat ik iemand te veel sms'jes heb gestuurd. Ik heb nog nooit urenlang aan de telefoon gehangen en moeten of mogen zeuren over wie er het eerst gaat ophangen. Dus praat niet over liefde met me. Liefde is iets wat we zelf hebben verzonnen en wat ons kapot maakt. Net als de euro, net als staal, net als het monster van fucking Frankenstein. Je maakt iets wat jou kapot maakt. En daarom weiger ik te geloven. En daarom sta ik hier om als een koning van zijn troon te kijken naar een mensenmassa die in een leugen gelooft. Liefde. Liefde. Het is een grap. Jij zit hier omdat je liefde had. Ik omdat ik weigerde te winnen. Ben je nog nooit met een vrouw naar bed geweest? Ik had het over liefde. Ik vraag niet waar je het over had. Ik vraag dat je nog nooit met een vrouw naar bed bent geweest. Je weet niet wat je mist. Klopt. Wat je nooit gehad hebt kun je niet missen. Is dat hem? Daar? Ja. Rechts van de kerk. Ik zie wat jij niet ziet en het is blauw. Een stopbord. Kut. Ja. Ik zie wat jij niet ziet en het is geel. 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 Die voel je lelijke auto. Nee. Nee? Ja. Nummerbord? Hier een raamkozijntje? Nee. Denk Ikea. Oh, dat logo! Ja. Ik zie wat jij niet ziet. Het is zwart. Dan ga ik nu voor het raamkozijntje. Nee. Die Mercedes. Nee. Dan heb ik geen idee. Denk donker. Dat is zwart. Bij die kerktoren in... Ja, ga door. Ja, nou, dan vlak onder die bel zie je een soort van dingetje. Ja, ja. Ik zie wat jij niet ziet en het is... Zalm. Zalm? Zalm. Ja, maar zalm is helemaal geen kleur. Gewoon meedoen, de kleur zalm. Ja, maar zalm is helemaal geen gewoon kleur. Gewoon meedoen, ik zie wat jij niet ziet en het is zalm. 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 Geen idee. Kut, wel een achterbouw. Lul. Nee, kut. Een kut is geen zalm.
Hoe zag ze eruit? Hoe zag ze eruit? Je gaat van een kut is geen zalm naar mijn vrouw. Ja. Ja, ze is mooi. Ik ga. Dag, Niels. Alex. Dat weet ik. Dag, Erik. Pas. Erik. Misschien tot volgende week. Het kan zomaar zijn dat mijn kat dan dood is.